Goeiedag meneer, ik zie namelijk op internet, u heeft nog een BMW ook. Sorry? Geweldig. Dik 2 week naar de bezitter van een Citroën Picasso. Maar ja, iedereen zei dat is een pakenauto. Ik dacht van ja, ik had net een vriendin. Misschien lijkt het wel een auto. Dus waarom keek ik gewoon een vette BMW. Gewoon een vette BMW 4-serie. Nou ja, en net voor later zie dit mooie Frammeskenijs mee te rijden in die prachtige BMW. Dus het werken. Op. Green. Het was eigenlijk best wel een racebeest. Ik koos me lekker in de toerenjagen zo naar de 6000. Maar ja, dan namen we natuurlijk wel wat een slokje. En ja, op een gegeven moment kwamen ook de foutmeldingen. En op een gegeven moment toen we hier zelf starten al een probleem. Je staat net door, ja, hier is het bijna, had ik het idee. Nee, joh, nee, joh. En ja, als we dan wel starten, dan wordt het wel eens vaak komen dat ik gewoon ergens in the middle of nowhere stil kan staan. En ja, na dit ongeluk wie het echt net meer de mooiste BMW. En als we dan wel starten, dan dacht ik vieze broek. Wat mooi. Massa jij start gewoon. Geweldig. Ja, er is een tijd voor komen en er is een tijd van gaan. En van mijn BMW is nou de tijd om te gaan. En daarom ga ik hem op marktplaats zetten en ja, dan kun je de reacties maar verwachten. Hè? Van autohandelaren die het gelijk wel ophelden willen. Of mensen die denken, nou voor een appel en haking deze auto ik wel ha. Of mensen die denken van, hey, misschien is het wel een heel nieuwe auto voor jou een heel bankje. En de meesten die denken, een beller is sneller. Zeg meneer, hoe heet dat ding dan schakelt? Hoe hij rijdt en schakelt? Als de auto goed is, wil ik hem met een beetje korting wil ik hem wel overnemen. Korting? Wat voor korting dan? Wat voor geluid? Een beetje Ja, wat fluiten. voor geluid dan? Een beetje Ik wil er 300 voor hebben. Nee, is te weinig hoor meneer. Waarom zit er geen 400? Nou, ik moet er ook iets aan vinden, hè? Ik wil hem graag verkopen voor een 105. Als u misschien nog een beetje meer foto's kan doorsturen, dan kom ik er Nog meer, ik heb er 24 bijgezet. Als u zegt, hoeveel mag die auto de uiterste weg, dan weet ik het ook. Nou ja, ik heb een bod voor 550 euro. Dus ik bedoel, als iemand langskomt, die komt vanavond kijken en heeft 550 euro geboden, dan gaat hij daarvoor weg natuurlijk. Meneer Pierre uit Gorkum, die wil me wel opheffen via een heel bankje. Helemaal goed, super. Oké, dank u wel. Oké, goed. Tot straks. Oké, dag. Oké. Meneer rijdt en schakelt. Wie er net zo blieft mee. Nou, prima. Ja? Mhm. Oké. Hey. Hoi. Geweldig. Zo, nou, dan hopen we dat dit de laatste keer in de BMW is. Ik kan één keer die zijcilinder even flink geel letten. Nou, maar weer maar een watje, hè? Ja, bijna. We hadden een afslag gemist, maar ik zit nu op de goede weg. Volgens navigatie 5,6 kilometer. Hij is tot juni gehuurd, hè? Ja. Nou, rechtsaf hier. Hoeveel rijdt hij nou? 1 op? Nou, als ik zei, rijdt 1 op 11. Oké. Maar reken maar 1 op 10. Ja, 1 op 10. Hè? Ik dacht dat het kat in het bakje, maar meneer Pierre is weer afzetten. Want hij vond de roest op de achterklep toch wat te bot. Dat mist hij het wel goed op de foto's. En hij zei het is een scherpe prijs. Hij zei hij was toch bang dat het kapot ging zo. En nou, dat gaat het helemaal net, maar goed. Jongen, die moet je zo iets kennen die achter dat ding komen, man. Ja, ik denk van ja, wat was het voor die cent, weet je toch? Was dan een pleksplinter naar je auto halen. Geweldig. Hier is een autoverkeerder, hij verkeert zijn auto voor een appel en een ei. Ik heb geen Ford Focus. Oh nee, daar ben ik verkeerd verbonden, sorry man. Oude feestje die bij je kop staat. Sorry, die ouwe. Ja, hij die nog? Sorry? Ook die nog heb? Ja, we waren op zoek naar Nodo voor de kabelisten. Over de carburetor, ja, tuurlijk, ja. Nou, daar is hij uitermate geschikt voor, ja. Ik denk zaterdagochtend, middag. Almelo, Dingspelo, Hengelo. En ze wonen een roeme auto hebben, maar ze jou niet zitten kennen. En die het eventueel uithoudt. Nou, ik zei, dan maar eens kom in BMW gaan, jongen. Ik zei, dat is prima, joh. Ik zei, binnen dan hier nog... Oh, foutmeldingje. Dat is een mooie auto, net. Of hier is een steentje en denk van,
verkeerd met Gilnet, joh. Mooie bandjes. Prachtig. Geweldig. Hij is nog warm. Ja, zeker. Ik heb er nog een boodschap voor. Nou jongen, dankjewel. Voor de centen, hè. Veel plezier met de BMW. Ja, dat komt goed. Ja? Veel plezier met de Carvers erin. Ja, dat komt goed. Ja. Bedankt. Ja, best hè. Allemaal hè. Hoe zeggen jullie dat daar in Twente? Ontwoord. Geweldig. Zo, nou, de auto is verkocht, dus we gaan wat te vieren. Hoe is het leuk filmpje? Er dan een toema omheen. Hieronder. Hoe is het meer zien? Dan mag je even abonneren. Want dan wist je van de haast 1000 abonnees op de Frieske vloggen. En zoek je bij het volgende filmpje weer. Beste. Geweldig.